Een politievrouw ontfermt haar hoe het 4 maanden al het slachtofferke. Het wie de eind van een schokkend incident dat kreeg eerder begon in het centrum van Ljout. Deze man die weer onder invloed, die rondslingerde door het trottoir. Hier een binnenwijn bij zich, die ook slingerde voor zich uitstrooide. En dat bandje, dat wisselde hij aan van de ene jerm op de oren. Dat was een hele jonge baby. En dat kapje van dat bandje dat ging heel erg in weer had er wisselen. En dat bandje goelde heel erg lood. Hoe wie er iets weer op straat, hoe wie de reactie van de mensen? Want er wie een protte mensen op straat in elkaar. Nou ja, die mensen die schrokken daar enorm van. Die denken, wat gebeurt hier al hier? Er ben ik omstanders die had die man aansprutsen, maar we die helpen. Nou, dat wilde dus net. Hij schold die mensen uit. Nou, en toen hadden ze de politie bellen. De politie greep in bij het Cambuursterpaad. Als de man de poppen onder een jermke vast had en in de loft houdt. Ze weten hem zoveel te krijgen dat er zijn been in de binnenwijn leidt. Daarna wordt de 32-jarige Ljouter inrekenen op verdenking van poging tot neerslag of zware mishandeling. Die verzet een bod bij de aanhouding. De poppen wordt eerst naar het politiebureau gebracht. Daarna gaat het met de mem naar het ziekenhuis. Daar is het bandje onderzocht. Die bleek gelukkig niks te hebben. En toen ben ze het letter naar huis gebracht. En ben ik de hulpdiensten, dus de jeugdzorg inschakelen en die ontfermen zich over het gezin. Ja. Wie is de familie bekend bij jeugdzorg? Is mij op dit moment net bekend, dus dat zie ik me nog uit. Maar ze zijn wel in de peiling, om het zo te zeggen. Nou, in ieder geval wel. En ik de high-tech die de chef de mooi met dat die de hulpverlening in maakt of dat die bewezen spreken een huisverbod krijgt dat hij net met een huis kan. In ieder geval dat leidt nu bij justitie en we beginnen via de mooi onderzoek. De man zit nog heel tijd vast. De officier van justitie zal uiteindelijk bepalen wie er van beschuldigen wordt.